Dit programma wordt u aangeboden door lokaal en snel drukwerk.nl. Vorige week is Piet Melzer geïnstalleerd als vierde wethouder. Hij was eerder wethouder Financiën en raadslid van de gemeente Nieuwkoop. Nu ziet hij een nieuwe uitdaging in het wethouderschap van Pijnacker-Nootdorp. Wij waren op het gemeentekantoor voor een eerste kennismaking. Wie is onze kersverse wethouder? Dat is Piet Melzer, geboren en getogen in Breda. Momenteel woonachtig in Nieuwveen, een van de 13 kernen van de gemeente Nieuwkoop. U was voorheen ook werkzaam in Nieuwkoop. Wat deed u daar precies? Ik was wethouder in Nieuwkoop, wethouder Financiën, Dienstverlening en Mobiliteit. En momenteel ben ik daar, was ik daar raadslid, want inmiddels ben ik daar ook afgetreden als raadslid. Want wanneer kreeg u er lucht van dat er hier een wethouderspost vrij kwam? Ik kreeg een signaal van een VVD-bestuurslid dat er een positie vakant was in Pijnacker-Nootdorp. En dat was tijdens mijn vakantie in Zuid-Frankrijk, half juli. Heeft u er lang over nagedacht? Daar heb ik niet heel lang over nagedacht. Ik heb wel eerst gekeken van Pijnacker-Nootdorp, wat stelt dat voor? Wat is dat voor gemeente? En uit wat ik toen op internet tot mij kreeg, denk ik van nou, dat is een interessante gemeente. Wat is er zo interessant aan? Het is een groeigemeente, maar het is een gemeente die ook heel vergelijkbaar is met Nieuwkoop. Met glastuinbouw, mooie natuur en ontwikkelingsopgave. Er wordt gebouwd in Pijnacker-Nootdorp. Heeft u al enig idee welke portefeuilles u gaat invullen? In zoverre dat ik ervan mag uitgaan dat ik de portefeuille Financiën tot mijn verantwoordelijkheid zal nemen. En de andere portefeuilles, daar hebben we nog overleg over. Ziet u nog grote uitdagingen in deze gemeente? Uitdagingen zitten denk ik vooral op het financiële vlak. En de gemeente heeft een forse leningenportefeuille. Grondexploitaties. Moeten grond wat die verkocht moet worden. Daar zitten best risico's aan vast. Sociaal domein. Sinds dit jaar is de gemeente verantwoordelijk voor het sociaal domein. En ook dat kan nog financiële risico's met zich meebrengen. Dus het is zaak om die risico's goed in beeld te hebben en te houden. En daar ook, als het nodig is, adequate maatregelen voor te nemen. Uw voorganger is deze termijn vrij snel afgehaakt. Blijft u wel de hele rit zitten? Ja, dat is absoluut de bedoeling. Ik ben hier niet gevraagd om voor een jaar wethouder te zijn, maar om de volledige periode wethouder te zijn.